stapte mijn man en mij in de taxi. Hij had geen armen en geen benen. Ik zeg, mag ik jou wat vragen? Ja, ze jacht maar kort uit. Ik zeg, ja, sorry dat ik het vraag, maar hoe komt het eigenlijk dat jij geen armen en benen hebt? O, zei je, jaren geleden, zei ik, aangevallen door een haai. Ik zeg, oh, ja, zo zijn ze, die haaien. Dus goed, ik rijden en hij begint te vertellen. Hij zei, ja, vorige week zei ik op safari geweest bij de zonnebloem. Ik zeg, oh, ja, ja. Maar daar weer ik aangevallen door een leeuw. Ik zeg, oh, dat is wel schrikken, of niet? Ja, zei, maar ik fiet hem vast. Ik fiet hem bij zijn manen en ik schudde hem zo hard als ik kon. Ik had hem in de houtgreep en ik had hem bij zijn stert gevat en alles. En zo zei ik dan toch ontkomen. Ik zeg, ja, meneer, jij kunt mooi kwatsen. Hé, hey, dat moet ik geloven. Je hebt geen armen en benen. Ja, zei hij, maar daar denkt op zo'n moment niet aan, hè. Ja. Ja, ja. Je mag het mee voor, toch? O, godverdomme. Ja. Godverdomme, toch?